Auw, moet dat zo is? Yes, Puerto Rico! Wat zei je aan koei? Om die tijd nog dat aan breien, hoor. Ach, maar natuurlijk, Puerto Rico. Ik braai een beetje Dania Bos. Ja, dat ik goed zien, dat ik goed zien. Hey, hallo! Ik heb mij ook niet geleerd om niet aan de mensen zijn kostpotten te kijken. Ah! 哎呦我的妈！ Puerto Rico, hij ligt bij jou. Hij is bezig om onder netjes te breien.